goedenavond, lief Brumelinnekes en Breumel, op de avond waarop we de 23e prins van de Breumel gaan uitroepen. Ik hoop dat het rennen wordt de nieuwe serie van 11 jaar die we met dit seizoen beginnen, waardig als vuurtrekker zal beginnen, zodat we weer een elftal seizoenen krijgen die de vorige 22 allemaal samen nog zal overtreffen. Van harte welkom heet ik de Multaler muzikanten die de avond met muziek verzorgen. Uiteraard heb ik al allemaal hier in de zaal van harte welkom, maar je zult me niet kwalijk nemen dat ik nog heel even heel speciaal en hartelijk welkom richt tot onze oud-prins Joep de Tweede. Ik stond er vanavond aan de ingang een beetje jammerrechtig bij te kijken, maar we zullen proberen om vanavond allemaal dat lied te laten vergeten, zodat hij zich in de rangen van de oud-prinsen op goed toe gaat vullen. Een speciaal woord van welkom wil ik ook hier richten tot de geestelijke overheid, meneer Dink. En de wereldlijke overheid. Ik zie daar zitten meneer de burgemeester en ik zie daar zitten de gemeentesecretaris. Van harte welkom. Ik ben een beetje teleurgesteld dat ik de wethouders niet zie. Oh god, Arie. Ja, maar daar kijk ik toch al over in. Van harte welkom. Ik doe ook al. Die moeten vanavond hier het goed de bloemkes moeten kunnen zetten, want ze hebben pas onder elkaar een stel portefeuilles verdeeld. En ze hebben allemaal hier de dikke verdeeld, alleen de burgemeester heeft financiën gehaald. Ging er ook wel verstandig uur, want Steiger is local, Steiger is terug. Niet hier, maar wel in het college van BMW. En met die een local burgemeester geworden. Die kan financiën ook al beheren, maar stel voor dat Arie dat moet overnemen. Die gooit alles aan de minima. Door van ine, mine, maar Arie speelt papa. En stel voor dat Gerrit Driessen dat over moet nemen. Die kocht allemaal reproducties. Ik heb nog een tip voor hem. We hebben hier pas een tentoonstelling gehad. En daar hangen er heel veel van allerlei vorstelijke en prinselijke bloot. En ook echte horten. En nog vanavond kunt er weer een beetje. Hopelijk tenminste. Lieve Brumelinnekes en Breumel. Allemaal van harte welkom hierboven, ook de mensen van de pers, als we er zouden zien. En nog een keer heet ik welkom als Multaler muzikanten. En ik hoop dat ze een geweldige jonkelmuziek voor ons gaat spelen van 10 minuten lang, zodat we het goed weer omkrijgen als je allemaal het goed mee gaat jonkelen. En door hier.
Lief, drummelinnetjes en drummels. Je ziet het, we hebben aan de bühne het een en ander veranderd. Het gezelschap is ook zoveel groter geworden dat we hier de huurte in zien gaan bouwen. En ik zit tegenwoordig op eenzame huurte, geloof ik. Het is net of ik een balkonplaats gekregen heb. Maar ik hoop het van hier uit ook allemaal goed te kunnen overzien. En dus zullen we van hieruit gaan proberen de ganse zaak vanavond erdoor te draaien, inclusief de neerbrin. Wij danken de Wieltaler muzikanten voor de schone muziek die ze ons net gespeeld hebben. En als ze ons nog een buurtmacht willen leveren, dan vragen wij aan ceremoniemeester Leo, de Olber, op te gaan halen achter in de zaal. En de mensen hier in de buurtstond kunt praten, gaat ophalen, wil knapen, de heer in de buurtstond komt als Willemke de woordschapper. En een buurtmacht geven. Ja, wij doen altijd alles samen. Wij doen dat op 50-50 basis. Zij 50 gulden voor een nieuwe blouse en ik 50 cent voor een sigaar. Nee, laten we dan maar eens hergaan naar de nieuwe winkel, zegt ze. Want naar Albert Heijn, daar gaat ze niet her. Nee, dat moet ze niet. Nee, zit ze, want nu dat wij de jongens groot hebben, let je op de kleintjes. Oh, zit Bertha, wat moet ik aandoen, Willemtje? Ik zeg, doe de rok maar aan, deze schoon past bij die gezicht. Oh, en daar kwam ze aan in een ploeien rok. Oh, ze, moet ik binnen pas 65 ook metnemen? Ik zeg, ja nee, laat hem maar toe, ze is toch al lang verlopen. Oh, zeggen we naar de winkel. Ja, en dan moeten ze ons wel verwacht hebben, want de deur ging vanzelf open. Kijk, ze Bertha, wie we binnen stonden.
We zien op de televisie. Waarom zou je dat zien? Ik zeg, ja meisje, die maken reclame met ik. Oh ja, zit zo over dan. Ik ja, voor het moedertoetje. Oh, zeg maar nou dat je het toch over de televisie had, ja. Oh, die reclames die er opkomen. Van die kat dansen omdat ze brokken is. Oh, mijn Bert, dat je 3 weken van die brokken gegeten. Maar niet dansen. Nee, en dan die fles als een wervelwind door de keuken. Nou, bij ons zit geen wervelwind door de keukenuur. Nee, af en toe halen een andere. Maar ja, die roepde naar. Oh nee, zeg, en we waren in de winkel, net achter zo'n purtje. Toen komt er zo'n hier naar ons toe. Oh, een stier van een vent, zeg. Oh, een stier van een vent, maar ja, dat stond boete nog op de moor. Torrel. Oh, en toen zit hij hier, de Torrel. Hij zei tegen mij, jij moet je tas niet met naar binnen nemen. Jij moet met de kar winkelen. Nou, ik de hoespeer en kerkhuis. Boy, ik kreeg de stomme knoller nederzijds in de fietsenrek. Oh, en toen komt hij hier door weer aan, de Torrel. En toen zit de Willemke zitten, je moet een winkelkaart pakken, die kost niks. Oh, en als me niks kost, ja. Oh, dan is mijn Bertha er gauw bij. Oh, nee, zeg maar, ik moest mijn tas inleveren. Ik zeg, jongen, wat doe ik dan mijn boodschappen in? Ja, zit en hier, neem Torrel. Dan moet je nog nooit doen in elkaar zetten. Oh, dat had je eens moeten zien wie dat Bertha erin zat. Oh nee, zeg, ik kreeg ze nog niet in de zand even de rekken. Oh, zeg, en weer de winkel in. Nou ja, winkel. Dat leek wel een lood, zeg. Ik zeg nog tegen Bertha, meisje, we zien niet in het magazijn. Ja, want alles stond nog in de dozen. Nee, die had je niks zoet gepakt. Maar ik vertrouw die winkels niet duur. Nee, want ik vertrouw me aan zo'n verkuiper. Mens Torrel. Geen vroeg ik een fles ooie kloren. En toen zit jij ook, je hebt geluk gehad. Ik heb gisteren versen binnengekregen. Oh nee, zeg, en dan die frisse eendjes uit Holland. Ja, fris worden ze met knokenhaar. Oh mensen, nou weet je wat ik zo vervelend vind in de winkel? Die stem, die is een hele tijd wat aan wil smeren. Oh, dat ziet dan zo van plinkplong. Speciale aanbieding. Vandaag 1 blik nasi, 1,99. Ik zeg Bertha, die pakken we, dat is zo goedkoop. Nee, zegt ze, nee, want wie vorige keer de Chinees in blik haaien, heb ik die heel weg rondgelopen met van die smale ogen. En nu ben ik benieuwd wie dat ze mij gekiet. Ja, want nu hebben we blikken en daar stiert op, schappie. Oh nee, zeggen wij moesten ook vlees hebben, hè. Ja, want wij slachten al jaren dit meer zelf. Oh, wie dat weet als stomme kunt de stoer neven en stond, geen geleden veur.
En hij bestelde zich van dat doorzichtig vlees met een randje. Ik zeg, meneer pastoor, wat is dat? Ja, zitten dat is glazen loodvlees. Ja, zit pastoor, het is met het vlees anders niet meer wie vroeger. Ik zeg, nee, dat klopt. Nou moet je het zelf halen. En betalen. Oh nee, zeg maar wie dat ik aan de buurt was. Toen vroeg ik me in ons boterhammen wordt. En die juffrouw, die Torino. Die pakt die boterhammenworst en duwt die in een bul. En in de gang vult mijn oog op die roeie hand. Ik zeg, juffrouw, kan ik die boterhammenworst nog ruilen voor die ham? Ja, zeker zit ze en ze doet die boterhammenworst goed en die ham in de bul. En in de gang schiet ze door wat op. Ik zeg, joh, maar wat is dat? Ja, zit ze dan weten ze aan de kassa precies wat je moet betalen. Ik zeg, jongen, moet ik die ham dan betalen? Ja, zeker zit ze, jongen, die heb ik toch gerust voor die boterhammenworst. Ja, maar zit ze, dan moet je die boterhammenworst nog betalen. Ik zeg, maar die heb ik teruggegeven. Oh, zeg maar wie dat weet, als je rondlepen en toen zit mijn Bertha, Willempje, nou dat we toch hier zijn. Ik moest eigenlijk wel een nieuwe BH hebben. Oh, maar wat vind je die dingen? Ja, tussen de waspoeien logen ze niet. Nee, en waar en alles gekeken bij de stemmen. En op de speelgoedafdeling. Maar niks. Ja, maar later toen bang geweest. Neven de steunzolen. Ik zeg tegen die juffrouw, die Torino. Ik zeg, mijn Bertha, hij deelt zo'n krof over je haarpas, u net. Oh, zit ze, en welk maatje mag het zijn? Maatje. Ik zeg, maat 120. Ja, maar zitten ze zijn niet in maat 120. Ik zeg, joh, maar dat moet, want ik heb het zelf gemeten. En het ging er allemaal precies in. En ik heb 60 in mijn klep. Oh, zit ze, dan zal het wel een D-cupje zijn. Ik zeg, nee, een Europa-cupje. Oh nee, mensen, wel toen ik aan de kassa kwam, toen moest ik mijn kerf weer leeghalen. En dat was mijn kerf. Oh, en die juffrouw, die Torino, die doet je alles op de computer. En toen zit ze, dat is 51,79. Zeg, schrijf maar in een boekje. Ja, maar zit ze dat kiert en ik zeg, wat dat kiert en die voor me gewoon schreven het ook in een boekje. Ja, maar zit ze, die had je chat. Ik zeg, ja, als ze er zo op stiert, dan doet ze me gewoon maar in een pakcheck bij. Nee, zit ze vercheckt, dan word je naar de bank. Oh, en ik naar de bankdirecteur. En jawel, dit dag met besmet. Ja, ik hoefde het alleen maar in het boekje te schrijven en eerst zorgde wel dat het betaald wordt. Maar de vorige week moest ik terugkomen. En toen zit de jongen Willempje zitten, je had 1000 gulden op een rekening. En je ziet er 1500 gulden checks doet. Je komt te kort, je staat je in het rood. Ik dacht, verrek, ik werd dat toch nog die Giro Blauwpas bij jou. Ik zeg, geld tekort en dan moet ik wel komen. Wie dat er anders genoeg op stond, toen belde hij ook niet.
Zegt meneer de directeur, ik wil nog geen gezeik meer over hebben. Wacht even, ik zie we kunnen kijken. Maar mensen met boodschappen doen maak je van alles mee. En het is wat aanvuurt dat je een kern vol hebt met gereed. Maar dat is in 3 dagen per jaar, dan ging het toch weer ooierwets toe. En dan ben ik erbij met Bertha aan mijn moed. Weegedragen ons dan netjes en braaf. Doe jij dat ook, dan zit Willemke, voilà. Lief, Rummelinnekes en Reuvels, Willemke, die mochten met Bertha uit op boodschappen en met een monatoetje en een ploeie rok ging ze stappen. Ze worden er gauw bij als niks de kosten horen, zelfs met Jappie en verse al de kloren. De BH, die moesten ze neven de steunzolen recht steuken en Willem den hij dezelfde moot in zijn klep. Wij danken hem, hij wordt met een glas Ierewien geëerd, dit voor wielknapen uit Nederweer. Als ik van de Muldaler en de Muutman mag huren, hier ceremoniemeester Leo Wielknapen uit Nederweer met onze dank terugbrengen naar de zaal. En Leo, dan moeten mij brengen hier naar boven de slagerzangers en zangeressen van de plaat 1985. Dorothee en Ingrid Kok, Petri Boot, Jon Jacob en Per Hoven. En een Muutmanskeer. Als eerste zullen we gaan luisteren naar Ingrid Kok en Dorothee Kok en die zingen het liedje Gij ziet de mooi. Wat ik heb, geef je het leefste wat ik ken, geef je het beste wat mij ooit is overkomen. Denk ik aan jou, dan zie ik 100.000 bloemen, in en een optocht die maar nooit voorbij zal gaan. De vaste ogen zonder oog in vlies en kou.
De vasten ogen waren dat grote vrouw. De trouwden worden op zo goed met touw. Het nieden en het weiden, ja, het was ontzettend zo. Maar toen ik auto vroeg de zonderdom. Geen ziet het mooiste wat ik heb, geen ziet het leefste wat ik ken, geen ziet het beste wat mij ooit is overkomen. Denk ik aan oh, dan zie ik 100.000 bloemen. En een optocht die me nooit voorbij zal gaan. De vaste oven zonder oog is lief en koud. Je moet ook weten dat ik zoveel van jou hou. Hier ik nou vaste oven in de schoot. Ja, zonder oog werd ik mee geen rood. Maar als je dan wel bezig is, dan hier dat omhoog. Kijk eens mijn allerliefste zonnestraal. Kijk je het mooiste wat ik heb, kijk je het leefste wat ik ken, kijk je het beste wat mij ooit is overkomen. Denk ik aan oh, dan zie ik 100.000 bloemen. En een optocht die maar nooit voorbij zal gaan. De vaste ogen zonder oog is lief en koud. Je moet ook weten dat ik zoveel van jou hou. Je moet ook weten dat ik zoveel van jou hou. Petri Boot en Dion Jacob, die hebben ieder een hertje, die hebben ze bij elkaar gegooid en daar een liedje van gemaakt. 2 hertjes. Met vaste ogen kan zal je, daar is toch niks gedaan. Ik dacht dat u verlaten bent, als soms dat bij mij staat. Ik wil me dat over jou, ik wist dat liever staan. Gezellig is toch de carnaval, gezellig van de baan. 2 hartjes die verliezen van gospel in de hoofd. Degene die het ziet, die het mooie mocht. Ze samen gaan ze dansen, wat ze gewoon. Blieb dat ze samen kunnen gaan op de boot. Ik stond op zon en ik zag hij wie de geest. En geef
zo stond en ik zag hij wie vriende geest. En je zag recht, kom op, geen huur, nou vast weer mee. Wie hartjes lieve weer van gasten niet verloren. De liefde zit bij iedereen al in de dood. Twee hartjes zo kort bijeen, dan giet dat van Dion wel eens overslag. Maar bij wie zou je niet leeft Drummenennekes en Dreumel? Ik denk dat de nieuwe prins in hieronder hierachter hier te wachten door plaatsen is. Maar niet Ingrid en Dorothee Cox, door de wol geverfd, stond de heer alweer op de planken en gaan zingen van het oude leven Pumke. Het Pumke van Dorothee en Ingrid Cox. Leef Drummenennekes en Dreumel, gekost de deken van Heerhoed in verschrikken toen de Sint-Lambertuskerk genoemd wordt. Maar je ziet terecht. Trouwens, je zult van de week ook wel zien geweest die dat je nog eens extra in het licht komt omdat er een stroot naar de toren genoemd wordt. Gemeenteraad heeft ervoor gezorgd, zoals ze ook allemaal in het scheppenspratje een positief hebben gehaald. Eens kijken of ze straks ook zoveel durven als ze de Doorgaardstraat moeten omduwen tot Dopo weg.
Lief Drumelinnekes en Dreumels, verhoogd de Vinkse carnaval in Hoort en Gootje nog meer. Dit is van de Meulenberg en Braziliaanse Rio gaan opzoeken. En zijn veer, die wordt hier streun, die is van al gans verschoten tot goed. En Drumelinneke in Rio. Dat vond hij toch zo fijn. Zij danste de samba, caramba, olé. En geluk mee, die ging aan zijn trein. Begin was wat moeilijk, ons rust is wat leuk. Ze zong nog wat diep hebben de kant. Maar nog een paar oor was zijn ozel voorbij. En stond ze van kopjes in brand. Een drumelinneke in Rio. Oh mama, mama, mama mio. Met op de kop een grote veer. Och, wat zie ik dat nog keer. Olé, olé, olé. Een drumelinneke in Rio. Oh mama, mama, mama mio. Lekker dansen op de playa. Te zorgen voor mañana. Olé, olé, olé. En sinds die Walsenhoven is er fruit helemaal dol. Ze zingt en ze danst de ganse tijd. Van hoog in de meergebied, diep in de nacht. Ze kan uren energie niet kwijt. Maar mij vuurt het mij toch een beetje te dol. En Rob, ik schijn nou eens van gedol. Maar als ik dan zie hoe ons fruit zo dans, kan ik zelf haast nimmer blijven staan. Een drumelinneke in Rio. Oh mama, mama, mama mio. Met op de kop een grote vee. Och, wat zie ik dat toch keer. Olé, olé, olé. Een drumelinneke in Rio. Oh mama, mama, mama mio. Lekker dansen op de playa. Te zorgen voor mañana. Olé, olé, olé. Op de playa, de zorgen voor mañana, olé, olé, olé. La la, la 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 la. Lief Drumelinnekes en Dreumels, wij danken deze 4 zangeressen en zangers voor de schone liedjes die ze op de plaats gebracht hebben. En ik wil Geer een glas Ierewien met u leeg drinken om ons te bedanken voor het geweldige schone pletje dat we dit jaar weer klaar hebben gekregen. En ik wil daar ook Geer de multale muzikanten in betrekken die vanavond die liedjes begeleid hebben, die ook op de plaats meegedaan hebben. En ik wil dus Ger de Mulder als leider van de multale muzikanten vragen met mij samen en met de zangeres en zangers te toosten op de schone plaats van dit jaar 1984.
Dat is nog eens een kapel. Als de leider hier pauzeren beginnen te zingen. Misschien dat de buurtmacht daar ook kunnen zingen. Als ik dadelijk van de multale muzikanten werden een buurtmacht mag huren, gezongen of gespeeld, mogen ze zelf gieten. Dan hier ceremoniemeester Leo de zangeressen en zanger middels een dank terugbrengen naar de zaal. En Leo, dan moet het mij hier naar boven brengen en met je uitkastelen. Ze het Marion Ding en ze kunt hier een parodie voor het opvoeren. Dus hier meebrengen Marion Ding, uitkastelen en een buurtmacht keer. En ik zei nog laten even wachten, we kunnen dit wel niet zo. Maar hij zei, heet die kwestie stop dan, wat de deur gaat door. Nou hebben we enkel en alleen nog maar een fotootje van het autootje, van het autootje. En de lampen en de bumper en het vuur. Met de stuur in mijn hand, kom ik door het hele land. Overal waar wegen zijn, dat kan ik niet. Is mijn steenpolen gedaan, dan kan ik weer verder gaan. Boven mijn
cabine voel ik mij nooit alleen. Willem, waar lig je lieve jongen? Achter de rood en de lamp is het fijn, bezig zijn, pompidon. Even fijn, bezig zijn, bediend ik in de tuin, daar lag mijn buurvrouw blote zonne. Ik liet mij zakken aan een touw, begeerig onbezonnen. Maar uit mijn raam verscheen mijn hond, die beet het touw in tweeën. En ik viel met een rauwe zweep van 3 hoog naar beneden. Het hupste lach. Bovenop die lieve schat, mijn hemel, wat een kletschap dat. Zo'n wilde had ze nooit gehad. Ik was een Italiano, ik speelde goed piano, ik werkte in die fabriek en ik draaide een balkje aan een nippertje. Is er nou alles wat je kan geven, of weet ik het niet? Pas maar zo bij, je stuurde maar even, of weet ik het niet? Pas ik maar bij, met kerel gebleven, want weet ik het niet? Weet ik het niet? Weet ik het niet? Je zei dat je mij het goed had verwennen, nou weet ik het niet. Nu is het beter, laat me kennen, nou weet ik het niet. Toen ik de neiging had met te rennen, want weet ik het niet. 100 kilo, dat ben ik. Altijd een checkie op mijn lip. En 25 vol aan mijn reet. En je vader die loopt met die terrein, die vader en die moe, die klopt er achteraan. Holle maar, bakken, zal ik hard. De weg was lang, de zon was heet, van Amsterdam naar Zandvoort. Holle maar, bakken, zal ik hard. De weg was lang, de zon was heet, van Amsterdam naar Zandvoort. We naar de baksteen, pakken de baksteen, de schrik van de snelweg te zeggen dat ik gek ben. Dat wordt een ongeluk. Het hupste lachen. De mooie vrouw loopt lang en slank op haar vacaturebank. De suikerpiet, de suikerpiet, de suikerpiet, de suikerpiet. Daar zit een boertje uit de klei, te gluren naar een blote dijk. Een beetje geld voor een beetje liefde, voor een paar uren uren. Een beetje geld voor een beetje liefde, kom hier iets Ja, vrienden, je lacht je tabakje. Kiele. Woepata. We gaan van boemen naar die boem, boemen naar die boem. Oh, wat gaat die goed. Boemen naar die boem, boemen naar die boem. Net zoals het moet. We gaan van boemen naar die boem, boemen naar die boem. Steeds maar op en neer. Op en neer en op en neer en op en neer. En dan weer een oog. In je ogen staat het veel, wat je nog niet hebben wou. Knijp me, vreet me helemaal op. Ik kan niet langer wachten, Jan, pak me dan. Maar toen hij naar mijn auto kwam, toen was ik niet van schrik. Hij zeide met een luchtbed van een halve meter dik. Ik riep toen keihard nee, dat kind, dat kan niet mee. Dat ding van jou is te groot. De haringman staat op zijn stekkie, met een bleek vertrokken bekkie. Eet hem nou maar op, meneer, met die walmen van verkeer. Waar de mensen hoe komt gillen, op je katten staan te stillen. En je rekt je tegen lijf, anders word je koud en stijf. Zie je die kip, zie je die haan, kijk nou die twee dames lekkertjes gaan. Zie je die haan, zie je die kip, wat ze daar doen leer ik jou in de dag. Jouw deur die blijft gesloten. Amore, ciao, ik is
naar Italia. Lief Reumelinnekes en Reumel, dit wordt Marion ding. Ik doch hier dat mekje is wat wing. Waarschijnlijk familie van Dijke ding. Maar ze werd zich heel goed te bewegen en te draaien. En ze kwam hier met de parodie, krijgt in de mond en gelijk met de melodie. En wij zeggen bedankt Marion, o optreden dat wat kon. Dus hier wien voor Marion Ding uit Kastelen met medewerking van Ger en Leo uit Meerlotte. Lief Reumelinnekes en Reumel, als ik nou van de Multaler muzikanten, ondanks de zichtbare slapte van Ger de Mulder, en een stevige buurtmars mag huren, dan giet ceremoniemeester Leo Marion Ding met zijn dank terugbrengen naar de zaal. En Leo, dan komt het terug hier naar boven, nadat je oude wangen afgevecht hebt. En dan hoefde niemand mee te brengen hier naar boven, maar dan geef ik keer het woord aan de Multaler muzikanten, die net hebben laten huren hoe ze de onderbegeleiding kunnen zingen, die laat dadelijk een nummer zullen brengen dat ze zelf spelen en waarbij er ook nog iemand zal zingen. Dus keer en een buurtmacht en dan het woord aan de Multaler muzikanten.
officier, adieu. Adieu, und vergiss mich nicht, und vergiss mich nicht. Adieu, mein kleiner Gardeoffizier, adieu. Adieu, sei gegrüßt mit dir, sei gegrüßt mit dir. Die gerade Gäste, gerade Rappen in den Sonnenstand, was immer geschehen auch mag. Hast du Sorge, Minen, Kopfminen, Vater, grüßt das die anderen auch. Adieu, mein kleiner Gardeoffizier, adieu. Adieu, und vergiss mich nicht, und vergiss mich nicht. Gerade Gärten, gerade Rappen in den Sonnenstand, was immer geschehen auch mag. Hast du Sorge, Minen, Kopfminen, Vater, grüßt an den anderen auch. Adieu, mein kleiner Gardeoffizier, adieu. Adieu, und vergiss mich nicht, und vergiss mich nicht. Lief, drummelinnikes en drummel. De 3 gardeniers van de Multaler muzikanten, die wil ik hier even hier hebben. Daar wil ik hier en graag Iruïn mee proosten. Als dank voor de schone muziek die ze hier gebracht hebben. Dus de 3 gardeniers, dus echtpaar Klevens en Schraar van de Muur. Daar gaan we een glas Iruïn mee drinken. Ik vind dat krijg zo lekker, ik kan er niet meer van aflieven. En dit is het enige avond dat ik dat mag. Eigenlijk zou je met al die Multaler van glas Iruïn moeten drinken, maar dan gaat een drummel failliet, dus dat doen wij niet. Volgens mij kregen die toch genoeg binnen. Ja, laat het in de hand. Als ik dan van de Multaler en de Witmacht mag huren, die het ceremoniemeester Leo achter in de zaal halen en duo
waar we de laatste tijd al veel van gehuurd hebben in het Limburgse, Leo gaat ophalen achter in de zaal. Het duo Peper en Zalf. Het duo Peper en Zalf. En een beatmaster. Dames en heren, goedenavond allemaal, hier in het gasthuis. Ik moet zeggen, wie complimenten, we zijn blij dat we ook eens een keer op een echte bühne kunnen optreden. Ze hadden ons gevraagd vanavond ook even in te gaan op een plaatselijk onderwerp. En dan hadden we een schitterende tekst gemaakt over die zakken. Die op dat huis, op dat groot gebouw liggen dan met een hart. Maar ik heb goed nieuws voor wat slecht nieuws, we kunnen dat nummer niet brengen, want die zakken gaan weg. Ze hebben namelijk binnen een plaats gekregen. Dames en heren, we hebben al gehuurd Peper en Zalf. Uiteraard beginnen we met onze gimmickmelodie. Peper en Zalf. Zo weer. Wees truie peper, wees truie Zalf, wees truie wazel, voor jong en oud. Oh ja. Nou, dat was de gimmickmelodie. We gaan nu met actualiteiten beginnen. Nou, wacht even. Wat hier even klappen. Heerlijk wat in de zaal, hè. Dames en heren, we beginnen nu met de kennismelodie. En zo gaan we dan door, nee, dat kan we niet maken, doen we niet. Veel mensen spelen wel eens in de Lottermij staatsloterie, 1, 2, 3, zo gang maar door. Verschrikkelijk wordt overal een mensen doen, om die geluk komt te beproeven. Maar een man, dit is het tegengevallen, kent u hem ook? Je had met de lotto meegedaan, dames en heren, en wat gebeurt er nou? De man heeft 6 gooien, zaterdag bij de televisie. Maar zondag staat er, wat wij dan halen, dat is nog erg. Je geeft van alles inkopen, woensdag komt er een briefje. Helaas ga je het niet door, want één beltje is niet hangen. Dat zal er gebeuren, zoiets. Nee, jong. En wie de man wil overdenkt, laten we weer gaan verzuren. Dan zal er één beltje blijven hangen. En maar er was ook nog een notaris bij je ook nog. Ja, dag. We spelen nou al jaren ieder week met de lotto mee in Holland en in Pruisen. Met Funne maakt sinds weer daarbij ook Toto Super Trio en staatsloterij. Let's hadden we dat gooien en wij allemaal zo blij.
Wegelief van alles kopen, maar toen kwam de kloeterie. Hey, waar is dat belke? Waar zult dat belke zien? Mevrouwtje de notaris, heb je ook verteld misschien? Het zo zit in de trommel, maar jong, wat denk je knommel? Mijn gezoog het veel te laat, de bal de loog nog in het gat. En al die deuren dingen, moeten we nog terug gewoon brengen. Ja, voor joker stond we door, stel die belkes beter nog. Ja, dit was dan het begin van het optreden, dames en heren. Ik heb gezien aan de standaard dat we nu op een hoger niveau overgaan. En dat moet ook wel, vind ik, in de plaats het hoort. We kregen trouwens net al in de gang complimenten van een paar dames dat we er netjes afstonden. En daar hebben ze ook goed vliegen. En ik zeg ook altijd, we passen dus krijger aan de plaats waar we hier gaan. Maar zo zien we weer, dames en heren, want binnenkort kregen we bezoek van een hoge man, namelijk Droom met de paus. Oh, wat? Ja, kunt dat nu al? Dat gaat gebeuren, joh, let op. Maar die man die heeft wat gesuggereerd, dat heb ik kunnen lezen in de kranten. Namelijk het feit dat we af moeten van de anticonceptie. Hij wil weer terug naar de tijd van vroeger. Waar vanaf moeten we vanaf? Waar voor de fiets? Van de anti-wet. Ja, laat hem maar zitten, ze begrijpen het niet best. Die man wil terug naar de jaren dat het bestuur nog bij ons toe kwam. En veel genoeg zal het beslist weten. En dat moet het dan zien. Maar wie weet u verdenken laten we nog hier. Ja. Dat ben ik. Vroeger kwamen er veel kinderen, minstens 6, maar echt niet minder. Duurde het meest wat te lang, dan stond bestuur al in de gang. Wacht, deze is op veel plaatsen geweest. Ik huur het, ja. Kwam dan praten over zaken, waarom dat geen kindjes maken. Alleen laat gaan door mij die lof, want zondags moet de kerk vol. Ongeveer. Maarten iedereen maar geen hokken en wie nimmer hoeft te gokken. Automaten bij de vlees en de piltoes op het kussenvlies. 1 of 2 of zelfs nog minder, niemand woorden meer veel kinder. Daarom rukt de paus ons op, ik wil dat je met de rommel stopt. Want morgen moet ze zwanger zien. Het moet ook nog vandaag, Wordt wel afgieten. het kan van de behanger zien, of van een horsverzanger zien, de kerk zit dat het maakt. Laat de kinderen komen u, of niet naar bed, en doe ook dagelijks werk, wat morgen moet ze zwanger zien. Of we zingen uit de kerk, of we zingen uit de kerk. Ja, dat was dan in het kader van de verkiezingen een uitzending van het CDA. Tegenwoordig, dames en heren, als de krant opensluit, met name zaterdag, dan grote advertenties, alleenstaande bal. Ja, dat is tegenwoordig weer wat niets. Ja, De opzet ervan is ons eigenlijk niet bekend. Misschien Wel. degene die God had je wel. wel, die hebben allemaal jachtvergunning. We hebben bij ons in Blierik, vlak aan Blierik en Maasbree, Hoogstwies, Bossig. En ieder weekend is er alleenstaande bal en dan komen ze zich zo treffen. Zo. En wie er zo aan toe gaat,
Dat wordt er weer zo. Maken een broodje leer ze kennen. En doe het. Een zwoele zomerochtend, Bruggen, toch bevond zich in Maastricht, waar alleen stonden oven, met de muurtijler, met orkest, het stond erbij. Marie ging aarzelend door en skieken, waar de fiets zich net voorbij. Zo gerne knappe maar een rieke, net wie Carrington op tv. Marie keek rond, nog al die mannen, kale grieze smaal op die. Die keken terug, toen vol verlangen, in hem staan heen en riep muziek. Twee griesblauwe ogen, die keken Marie toen aan. Twee griesblauwe ogen van den Hof Amerikaan. Kom vrouw Lotto dansen, hij had de Marie een huur. Met zich wil ik dansen, hij chant wit morgen vroeg. Oh, wat denk je, doe maar niet, dat kost Marie nog niet duur. Ho, ho. Ho, ho, la, la. Wie zit er met kopsie, komt daar? Ik hou alleen maar van l'amour, met energieke sperjesboer. Ho, ho, la, la. Wat is er nou, is toch niks daar? Dan is het vluchten overbij. Ik kijk toezwaal op de tv. Er is een nieuwe vakantietrip, dames en heren, hier in Holland. Ja, Van ons buren heen even, die maken het helemaal mooi. de bollevelden. En een crimivaart naar Amsterdam. Waar? De bollevelden. Nou, niet te geluiven, maar zo maken ze dat ook hoofdstad. Dan gaan ze treppen te maken en dan met dat fiche. Crimivaart naar Amsterdam. Kuikenhoef. Nou, ik meen, die hebben toch genoeg aan zelf toch. Maar dan worden we je zuur. Compleet georganiseerd, dat komen ze hier. Met de bus de Peulheuvel, Berg Autoweg. Een bus met kogelvrij glas. De beetje hebben uit een helm op. Komt in Amsterdam. Ein Angebot vom Reisbüro. Ne Sonderfahrt. Im Bus ein Klo nach Amsterdam, die schönste Stadt, die bietet heute für jeder was. Nach Amsterdam, die Krimifahrt, da haben wir lange für gespart. Und das ist schön. Und dann kommen sie mit Busse, sehen aus so wie die Russen, auf den Dammplatz aufgefahren. Der Reiseleiter ruft da, links da kommen 100 Staker, rechts da stehen links de Staker, und der Polizei die wartet, bis der Reiseleiter winkt. Auf einmal ruft er, komm, lass jucken. Bunkers fangen an zu spucken. 40 heiße Souteneure winken schon mit 100 Mark.
Wasserkanonen gehen spritzen, weil die Leute alle schwitzen. Tränengas kommt in die Augen, da sieht die Welt ganz anders aus. Herr Neckermann, was der heute organisieren kann. Eine Krimifahrt nach Amsterdam, Herr Neckermann, das Leckermann. In Amsterdam, da brauchen wir kein Ärger auf dem Damm. Macht das in Köln oder München, Mann, Herr Neckermann, bleibt drüben, Mann. Heb je ook allemaal de blijken toegelaten, de kinderen? Grote chips op de tafel, fles cola en de video aan. Ja, tegenwoordig is het het, dames en heren, de video. Dat is toch wel iets, een media dat helemaal weg te denken is. En in de bijzondere vader de ganse week weer wat ook nodig. We speelden vroeger weer met één, tegenwoordig spelen ze met de video. En dan zit vader in het weekend tegenwoordig de ganse week hard gewerkt. Ja. Weet je, we holen nog een filmpje. We doen de kindervrucht en verder begonnen zelf in te kiezen. En dan kan ze zich wel voorstellen wat voor filmpje dat meestal wordt. Van die pakken hebben ze aan door. Wie die moet halen, dat die Roland filmpje. Hey. Zou je eens wat zeggen? Ja. Die mag zo'n film door. Zo sta je erin, die mag erin. Maar wij gaan nog het verhaal vertellen over de video. Papa en mama in de hoeskamer. Schemel aan baan en een koud flesje bier. Videoshow. Een Tiroler videoshow. In de kamer bij of zo. Huurt de dan de radio. Van de vierde videoshow. En dan komt het. Bij het schemerlempje, samen in de brood. Gewoon ze lekker kijken, wat weer wordt afgekroond. Pap heeft zich een film gehuurd, de thuis voorop, wat erin gebeurt. Och is dat is frivol. Hij is de Hannes aus Tirol. En als de index van de video verlopen is, dames en heren, dan wordt het licht aangepast. Het kerstje dat is al half opgebrand. En dan komt het. De Suus, het Beumerwald. Gennemin heet het doorkaal. Kein Lederhose aan. Das ist ne richtige Mann. Und auch das Dirndl-Kleid ist längst schon weggeweiht. So fliegen die jung und alt durch Böhmerwald. Da kommt der Hannes an, hat ein Hemd hier dran. Ik moet even goed kijken, man. In schönen heißen Böhmerwald und bei das Kistelein sieht man die Bergelein. In schönen Böhmerwald. Hoor, en dan zien die meug van het kijken. En dan gaat hij ook met koffer in, hè. Schemerlempje gedoet. En dan gebeurt het volgende.
Nee, niet met geen ding. Spel tegen, let maar zo. Nee, spel er zwoer tegen. Oeh, dit is schemerlemke. Neem eens meer in de brood. Veld ik smier te kieken. Ze zien nog goed gekroond. Morgen wordt het filmpje teruggebracht. Ze druimen ervan, nog laatste nacht. Mam Rup, zeg al de zo. We zien hij niet in Theo. Hoi je nou mensen, ons van Latine dan en wat we ook geen willen zeggen, is heel makkelijk goed te leggen. Begrijp het uit het in het Kim. Hoi je nou mensen, bekijk het zelf maar wie je wil. Krieken dit het ganse leven, de moet alleen wie me geven. Zelf van dich een beetje heel. Hoi je dan mensen, hopelijk tot een volgend keer. Als we weer mogen vertellen, wie laten men vertellen. Voor ook dame, voor ook hier. Dank u wel. Dames en heren, de vakantietijd die begint weer bijna te komen. De strenge winter die is achter de rug en dan gaan we al wat denken aan de zon. Ja, hier op deze plaats niet, want hier is de figuurlijkheid. Maar dan gaan we ontzettend veel naar Zuid-Frankrijk toe en waarom dat is en wat zich daar aanspeelt, dat laten we je vuren. Zuid-Frankrijk. Ja, kom maar liggen. Maar joh, dat is wat. Maar als er nog nooit is geweest, velden tegen, vooral voor wat andere mensen, die moeten zich aanpassen door. Je verandert als nieuw, ja. Wie weet naar Zuid-Frankrijk zijn vertrokken. Lekker nog een sunke aan het strand. Zien we toch heel duidelijk geschrokken. Iedereen heeft met de zwembox in de hand. Wat? De eerste ogen zo te weten kieken, is niet gewend hè. En het veel pap schrikt de zwembox zoet. Man begon hem trek maar in te streken. Want anders wordt die ganse zaakje rood. Dat was er vanaf van. Wie moeder van de schrik ook was bekomen, om ze zich de bikini aan de tent. Ze zag wat kan het met ook allemaal bommen. Lekker huppelen in mijn blote tent. Ja, dat wiepelt en dat wappelt en dat kriebelt en dat krabbelt. Het die hotsie botsie tegenlijn. Ja, dat wiepelt en dat wappelt en dat kriebelt en dat krabbelt. Het die hotsie botsie tegenlijn. En doen we nog een keer. Hey ja, doe maar mee. Hey ja, dat wiepelt en dat wappelt en dat kriebelt en dat krabbelt. Het die hotsie botsie tegenlijn. Hey ja, dat wiepelt
Wat en de wappelt en de dribbelt en de knappelt. Lustig, lustig, passie, passie, het was fijn. Dat waren het, dank je. Mag ik dan Pepper Zaal bedanken? Oh, dat is er al. Oh. Lief, Ruben Innekes en Dreumels, het duo Peper en Zal, dat stond hier vanavond op een echte bühne, maar ze begosten toch nog erg goed. Ze hadden het over zakken en vastzittende ballen en dat ze er een pillenrommel moesten laten vallen. En Urmarie, die keek naar alle mannen, vooral de rieken, maar toen begon ze de sperriesboren terug te kijken. Wiel, die hij het altijd al tegen de Pruisen, die in Venlo kopen, en nou is het weinig goed, slot hij toch in Amsterdam op krimi lopen. De kinderen en zijzelf, die spelen zo druk met de video Tiroler film, dat ze ook al met de multalen op de sekstoer willen. Drumelinnekes en Dreumel, en nou nog even wat. Wij zeggen tegen die twee proficiat, ze zullen woensdag op de Narre Universiteit krijgen uw promotie. En nou hebben ze zelf gehuurd dat die erg goed ziet. Of niet? Dit wordt Ben Verdelle, erkend vrijbuiter en wielaard, bekend Pruisenhater. Ik wil graag een glas Ierewien drinken op wat ze ons hier gebracht hebben. En we zien er groot op dat we zo vlak voor de promotie die ze op de Narre Universiteit gaan halen, hier vanavond bij ons. Wil je zien, hartstikke bedankt en Geer, tot ziens. Ja, we stonden weer daar voor een gezellig gesprekje. Lief Drumelinnekes en Dreumels, als ik dan van de Multaler muzikanten en de buurtmaat mag huren, hier het ceremoniemeester Leo Wielaert en Ben Verdelle terugbrengen naar de zaal, middels een dag. En dan zullen we wel heel even daarna, als Leo terugkomt, de muziek van de Multaler kunnen huren. Dan gaan we heel even de laatste hand leggen aan de vriend, want die is nog hier niet helemaal gaar. Dus heer en een buurtmaat en een kleine verandering nog heb. En een buurtmaat, ceremoniemeester Leo komt terug en dan ga ik nog even vertellen. Bedankt, duo, Peper en Zal.
Breumel, de reden dat ik nou heel even de zaak veranderd heb, is dat we hier vanavond een ganse nieuwe garde op de bühne hebben staan. En ik zou aan die mechjes van de nieuwe garde willen vragen om nou eens even midden op de vloer te gaan staan, want we willen die ook wel eens even aan ons voorstellen. Dus als de mechjes van de garde eens even helemaal midden op de bühne willen plaatsnemen. Ze hebben op de pronkzittingen al geweldig gedaan en we hebben toen alleen maar ervoor bedankt. Maar we vinden dat ze het toch van gedaan hebben, ze moeten ook aan ons voorgesteld worden. En daarom zal ik ze nou achter elkaar nemen en dan krijgen we een of andere geweldige referent die ze hier gaan brengen. En dan moeten we kijken of het publiek dat ook waardeert. Dus daar gaan we. De eerste die ik noem, dat is Sandra Lemme. Patricia van Tilburg. Die zie zo jong dat ze nog bang zie dat de kop eraf valt als ze de buurt. Yvonne Kleven. Goed zo. Marieke Linders. Roosje Linders. Ariane Wijs. Ze mocht kruis 2 of 3 of 4 stappen naar voren door en dan de kop gaat naar voren, mocht kruis. Nout Jansen. Zie je wel? Jeremy Hagen. Daniel Driessen. Lisette Hagen. Rezi Verheijen. Marion Kuiper. Moet eens aankijken. Dat is ons nieuwe garde. Ze stonden rood op, maar ze zien nog een beetje groen. Dat gaat er vanzelf af. Nog verloop van tijd, dat stond ze hier op de bühne alsof ze nooit anders gedaan hebben. Wij bedanken deze garde voor de dans die ze al gebracht hebben. Straks zullen ze voor de nieuwe prins, de onderschieten vergaan van de zenuwen. Dan zullen ze straks hier met de eerste gardedans die ik krijg. Maar nu volstaan we met deze voorstelling. Als ik van de Multaler muzikanten nou een schoon muziekje mag huren, dan gaan wij dadelijk de nieuwe, de 23e prins van het Reumelziek uitvoeren. Het woord is aan de Multaler, de muzikant.
Drummelennekes en drummels, wij bedanken de Multaler muzikanten voor hun schone muziek. Ik zou keer van de Multaler muzikanten en de buurtmacht vragen om de gaten naar onder te brengen. Maar het kind dat die het klappen van de zweep nog niet kennen, maar ze zullen de vorst nog veulen. Als ik niet gezegd heb dat ze hier weggaat, dan blijven ze verdullen me. Ik hoop dat de prins onder ook gehuurd heeft, wat ongehoorzaam die weggezien. En dat hij zal zorgen dat ze in het komende jaar leren te luisteren naar wat er gezegd wordt. Door niemand of door de prins. En verder was dat. Maar het zal zo zien, ze zien eronder, we zien ze kwijt. En ik ben dus nou, eerlijk gezegd, de tijd een beetje voor aan het praten om de prins de gelegenheid te geven onder van die trap heen naar boven, achter dat gordijn door te klimmen. En om te zorgen dat de begeleiders ervan kunnen zorgen dat het vrij, zoals de proclamatie en alle andere toemel, zoals de scepter en de veren en wat heet die nog meer, en blauwe en de koe en een goeie moelbeer of andersom, om dat allemaal naar boven te brengen en te zorgen dat we hier kunnen beginnen met het uitroepen van de 23e prins van het Reumeldiep. Ik weet ook niet, nou moet ik de geluidscommissie even hebben, of ik deze microfoon mij naar onder op de bühne kan nemen, of dat er hierboven in de lucht moet blijven, zie ik dan een andere merk. Goed zo. Dan ga ik nou afdalen naar een lieger niveau en dan gaan we een prins uitroepen. Tot dadelijk. Drummelennekes en drummels. Nou is het dan zoiets. De 23e prins van het Reumelriek, die stiert op het punt geboren te worden. Wij gaan dus nou over tot het vragen aan Piet Keizer. Dat is de man die altijd de proclamatie maakt. Om die proclamatie te overhandigen aan de ceremoniemeester. Dan zal de ceremoniemeester die rol afrollen, zo in het licht dat ik hem kan zien en geen hè. En dan zullen we die proclamatie voorlezen. Daar kunt ja. Leo, het moet wel bij de microfoon zien natuurlijk, want anders kan ik niet praten. Wij voortnemen, met of zonder oogootzingen, vierde voort van het Reumelriek, in het 23e jaar van zijn bestaan, ridder in de orde van de Reumel, de Moelbeer en de Eindekoel, grand clochard van de Klot, huur hier van de Dwellingspoort, opper het vrijgezel van het Mussendorp, enzovoort, enzovoort, enzovoort. Overwegende ten eerste dat wij vandaag de eerste
stap zullen doen. Op weg naar het 33e lustrum. 33 jaar lustrum natuurlijk. Ten tweede. Dat wij het gezegde jong geleerd is oud gedaan in de komende jaren in acht zullen houden een vergriezing van het Reumelriek tegen te kunnen gaan. Ten vierde, dat het makkelijk is om een dreumel achter de hand te hebben voor iedereen, waarmee wij niet bankroet zullen gaan of in het kriet zullen komen, maar met een batig saldo de vastenavond kunnen afsluiten. Ten vierde, dat een dreumelriek zonder prins lijkt op een orkest zonder dirigent of op een muzikant zonder instrument. Ten zesde, dat wij in de komende dag ons ook muzikaal moeten kunnen te boete gaan. Al hier dat ook op zijn janboren flatjes of van lek mee de zak. Ten zevende, dat wij de bal niet misgeslagen hebben als niemand van het jaar moet het spel kan staan. Ten achtste, dat bij ons en een bal in stijgende lijn niet afgefloten wordt, maar juist op het hoogtepunt zelf. Besloten, om heer en al te gaan uitroepen tot 23e prins van het Reumelriek met de eretitels van ridder van de Dreumel, de Moelbeer en de Eindekoel, Grand Bankier de Rabo à Milderen, premier selecté de HCH, Baron du Tout de la Clefezac, créateur de l'ordre en proclameren nou tot 23e prins van het Reumelriek, Prins van de Nier. Hier is hij dan, de 23e prins van het Reumelriek, Prins van de Nier. En ik wil graag om te beginnen aan Prins van de Nier te vragen om bekend te maken de naam van zijn prinses. Nou, dat zal niet altijd moeilijk zijn, denk ik. Mijn prinseske is Marloes.
Hij wil nou al achter de microfoon roepen. Tot met een dik aan op. Lief Rubenennekes en Dreumels, hij zag dat zal niet al te moeilijk zien, maar volgens gewet, we beginnen altijd gemakkelijk. Nou kunt een iets moeilijker opgave. Ik zou geer hebben dat je nou bekend maakt wie in het komende jaar ook adjudanten zullen zien. Zal ik even doen? Nou, als eerste adjudant en nou gaat komen, is de links of de rechts? De rechtse, dat is Fred van Neerven. En de andere, die kreeg het alweer. Dat is een andere zak. Dat is namelijk op de leg. Lief Rubenennekes en Dreumels, dan ga ik nou vragen aan ons nieuwe prinselijke kwartet wat meer naar ver op de bunten gaat staan en wat meer naar die kant toe, daar staan ze goed in het licht en dan kunnen ze allemaal goed zien. Niet weggeroepen achter elkaar, goed afstand houden. Eerst maar naar rechts richten als het moet. Daar staan ze dan als nieuwe prinselijke kwartet 1984. Maar Lief Rubenennekes en Dreumels, ze staan er nou nog op, kaal als een geplukte hemd. We zullen ze eerst eens van wat kleding gaan voorzien. En als eerste wil ik gaan geer, Prins Fons de eerste gaan omhangen de gidspool als teken dat hij lid is van de carnavalsvereniging. Dat is een erg ootmoedige prins, want hij komt met hier naar jou toe en hij vraagt, wat moet ik doen? Maar Fons, de prins, hoeft eigenlijk niks te doen. Die 2 adjudanten, die moeten werken. Dus wil ik die gidspool goed om kunnen hangen, dan zal een van de adjudanten de muts even netjes af moeten nemen. Mee de gelegenheid geven die ketting om uw nek te leggen. En daarna die muts weer netjes op te zetten met de vuurkant vuur. Vervolgens zal ik hem gaan opspelen, de goede onderscheiding van de eindekoel als teken dat hij automatisch lid wordt van het bestuur van carnavalsvereniging Den Rum. Niet alleen lid van het bestuur, maar ook lid van de uittrekkende groep. En daarvoor de blauwe onderscheiding, de orde van de Moelbeer.
teken van de hoogwaardigheid die hij het komende jaar in het Reumelwiek voorstelt, krijgt hij nou de prinsenketting. Als teken van de vrolijkheid die hij het komende jaar zal moeten overstralen en over alle drummels moeten overbrengen, zullen we hem inplanten de veren. En vond dat het even spiet, maar daarna zullen we merken dat zo hier lollig komt. Nou is hij echt, zegt hij, maar dat meent hij maar, want hij heeft nog niks te betekenen. We gaan hem nou overhandigen en dan is het pas echt de scepter als teken van de macht die hij een gans jaar lang zal uitoefenen over het Reumelwiek. De woord van de prins zien wet en de wet is het woord van de prins. Nou is die gans voltooid, wens Fons de eerste kan in functie treden. En als eerste regeringsdaad zou ik van hem willen vragen dat hij zijn 2 adjudanten hier installeren door er de adjudantenmuts op te zetten. Dat betekent dus dat eerst de ene adjudant de scepter even vast zal moeten houden, want hij kan geen 4 dingen tegelijk in de hand houden. En vervolgens zou ik hem willen vragen een bloemke te overhandigen aan zijn Franceske ter genoegdoening voor het feit dat hij een jaar lang al maar heel weinig zal zijn. En dan zeg ik nou aan prins Fons ten eerste willen vragen hem aan het Reumelvolk bekend te maken welke onderscheiding hij in het komende jaar zal gaan voeren om de Reumel van verdiensten te onderscheiden met een hoedorde waarvan wij nou het persoon nog niet kennen, maar hij zal het dan bekend komen. Nou, de eigenlijke oorspronkelijke hoesorde die ik had, die is al vergeven aan een van de mannen die er, ik weet niet of je erbij zit. Dat was namelijk de hoesorde van de Gastendonk.
En dan notabene de mensen die het gehad, die woonden nog niet eens aan de Gastendonk. Maar ik heb al besloten om een beetje in die streek te blijven. En wel van de dreef tot aan de uitlegger. Dat zal mijn orde zijn. De orde van het jaar zal dus heten de hoedorde van de dreef tot aan de uitlegger. En Prins Fons heeft kennelijk al heel lang nagedacht over de orde die hij zou willen uitreiken. Dus kennelijk hij er wel een beetje op gerekend. Maar grote mensen, dat zien beroemdzinnende mensen. Ik wou dan Fons ten eerste die hoedorde als eerste te gaan uitreiken aan uw prinseske, aan uw adjudante, aan de voorzitter van carnavalsvereniging Den Dreumel en verder aan niemand. Beter en volle mond dan een hele late en koude zon. Het is duidelijk dat de Multalers te veel wien hebben gehad. Lief, Dreumel en Dreumels, ik zou je ook aan Prins Fons willen vragen zijn adjudant toch eens wat op te peppen, een klein beetje grotere snelheid mocht erbij zitten. Ik zou vervolgens willen vragen aan Prins Fons ten eerste zijn eigen Dreumel en Dreumels, waar hij nou een jaar lang de prins en voorvoeter van zal zien toe te spreken met een woordje waarvan hij denkt dat dat het meest is aangepast om dat op dit moment te zeggen. Ik weet niet of hij dat klaar is, of het op een papier schiet of iets in de kop, maar ik zou hem willen vragen voor de eerste keer het woord doet het Dreumel volgen. Prins Fons de eerste. Lieve Dreumel en Dreumel, verwacht dit te veel, want ik weet het niet god in wat ik moet zeggen.
Ik hoop alleen dat we jong en al veel plezier zullen hebben met deze dag. En maak er het beste van. En ik hoop dat ik steun krijg van allemaal, want het valt echt niet mee volgens mij. Maar het zou wel lukken, denk ik. Allah. Lief drummenilletjes en drummels, dat wordt de installatie van Prins Fonteniers en de garde van de drummel. Die stiert de achterste popelen voor de eerste keer ter ere van Prins Fonteniers de gardedans op te voeren. Dus als ik van de Multaler muzikanten en een buurtmarkt mag huren, dan zal ceremoniemeester Leo, en daarom moet de buurtmarkt wat extra langer zien, eerst het prinselijk kwartet geleiden naar de plaats waar ze in dit jaar huren te zitten in deze zaal. En vervolgens zal Leo achter in de zaal gaan halen de dansgarde van de drummel die hier de gardedans kunt uitvoeren. Dus geen en een wat langere buurtmarkt van de Multaler muzikant.
Lief, Rubenennekes en Reumels, als je dat dansen van Oostgaarde zit, dan denk je, die mekjes die hebben nog eens fit. En als ik zie wat hoort die schuppen met haar vieren, dan werd ik bang, die springen dadelijk in de club onderin. Maar ze weten precies waar ze staan en waar ze wel en niet heen moeten gaan. Voor Prins Pons ten eerste waren ze hier aan het huppen en zwieren. En Prins Pons ten eerste wil geer met eur dan op een glas Ierewien drinken, eur ter Iere. En de mensen in de zaal die het ook schoon zingen en vlot, die klappen zich nou allebei de hand kapot. Je kunt wel zien, deze Rubenennekes en Reumels, we hebben dit jaar een werksprint. Dit volkiert niet alleen met toosten en met kussen, maar die willen het ook nog zelf goed trekken.
goed, het is te knopen. Al is dat wat te vullen als met allemaal in de mond. De harmonie die brengt de gaat die bergen in de strand. En als de oortje blote zien, dan hebben we de eerste dood. Daar is de koninklijke toeteklep van ons. Intussen, lieve Rubbelennekes en Reumels, zal de prins ertoe overgaan om de Rood van Elf te onderscheiden. Als ik van de Multaler nog een keer een lekker pittig muziekje mag huren, dan gaat de prins door mij verder. Dus hij gaat nou de Rood van Elf onderscheiden in de hoedorde die hij voor dit jaar heeft uitgeroepen. Geef dus nog een stukje muziek van de Multaler muzikant.
Lief Rummenennekes en Rummel. Wij bedanken de multale-muzikanten voor hun schattige muziek. Wij bedanken Prins Fons de Eerste voor de goedgunstigheid waarmee hij nou de uittrekkende groep het onderscheiden in de hoedorde van de dreef doet aan de uitlegger. En wij vragen aan Prins Fons de Eerste een weer plaats te nemen achter de bühne die nou een jaar lang zijn plaats zal zien met zijn gevolg. En als ik van de multale muzikanten dadelijk een buurtmaat mag huren, die het ceremoniemeester Leo de danskaarde terugbrengen naar de zaal, want die meisjes moeten naar bed. En dan gaat hij meebrengen van daarachter uit de zaal of van voor uit de zaal. Leo, breng mij hier naar boven de opperdrummel burgemeester Stig, die hier de nieuwe prins wil toespreken. Dus ik zou hier hebben en een buurtmaat wegbrengen van de danskaarde, meebrengen hier naar boven de opperdrummel burgemeester Stig. Lief Rummenennekes en Rummel, het feit dat we hier vanavond alleen de wereldlijke overheid naar boven halen, wil niet zeggen dat wij anticlericaal zijn, maar deze ding, die is tegenwoordig bang van zoveel publiek tegelijk, want dat is hij niet meer gewend. En daarom heeft hij blanke koorts gekregen en wil liever niet hier naar boven komen. Dat wil niet zeggen dat we hem toch niet ergens in een stunker willen zetten, want we zien hartstikke blij dat die heer is vanochtend. Ik weet niet of de roza met de belichting klaar krijgt dat hij hier zit. We hebben beloofd dat we hem niet naar boven zouden halen, maar hier heb ik hem niks beloofd. En dat mocht, hebben ze al niet gezegd. Ze mocht geen onhoorheid spreken, maar gewoon ook niet alles te zeggen wat je doet. Lief Rummenennekes en Rummel, ik zou hier nou het woord geven aan de opperdrummel, burgemeester Stig, die hier het woord wil richten tot in het bijzonder Prins Fons de Eerste en zijn gevolg en de drummel en de Rummenennekes. En dan kies hij misschien in het duister staan. Nee, hier de burgemeester in het midden, daar is het licht en daar huur de duur. Voorzitter, ja, ik denk ook, joh. Vorst Niemus, Raad van Elf, 2 oud-vorsten, 21 oud-prins en de sierenvechter,
en geur ook Mühltaler Sängerknabe. Dat ik hier alleen staan voor niemand is te verklaren. De derde is niet hier, omdat er geen plan meer is. Die waren veel te groot gestoord bij hem. En het ligt hem maar tijdelijk voor vanavond pastoraal werker gemaakt. Dan kan ik ook namens hem spreken. Prins Fons ten eerste, prinses Marloes, adjudante, proficiat met de uitverkiezing doet deze hoogwaardigheid en vooral sterkte en succes gewenst voor de vastname van dit jaar. Ik word nu ook in de ketting, ik weet wie dat is. En ik heb nog één ding op mij voor. Ik heb 1 jaar lang in de Raad van 11. Ik heb de kans 24 jaar 1 van 17. Vast, ik ben nu, naar mijn inleiding, nog een antwoord schuldig, heb ik begrepen. Ik heb ons geprezen omdat we een torenstraat en een kuppenpetje hebben gemaakt. En ik vond trouwens dat je een zeer intelligent voorstel deed voor de Zopoweg. Want er werd tenminste iedereen voor Zopo ligt. Er was nog een tweede punt. De kopie van Willem Vincent van Wittenhof. Ja, we zijn gek op kopieën, dat weet je. Dus we hebben die met duizenden gemaakt. Daar hebben we een machine voor. Maar ik beloof u, als je een schilderij laat maken van alle oude prinsen, en laat ik gelijk een kopie daarvan maken, dan zal ik wat op Adriesse vragen om die te bekijken, of ze er net genoeg zijn. En als de oudheidkamer het goed vindt, willen we ze hebben. Nogmaals voor Niemes, prins en prinses adjudant de Raad van 11 en de ganse entourage die de carnaval heurt. Veel succes dit jaar en ik hoop u allemaal de 17 op het gemeentehuis te zien. Dan kan ik nog het een en ander toe zeggen. Lief, Rummeninnekes en Rummels, meneer de burgemeester, die wet zijn dijken in bescherming te nemen. Hij bespreekt met u, wij hebben dezelfde problemen. En dat begrijp ik wel, maar als prinsen stoppen in de oudheidskamer, ja, ze zien oud, maar die zien door nog veel bekwamer. Die komen niet zoiets dat ze zich door weg laten stoppen en niemand die lust zich al helemaal niet hokken. Meneer de burgemeester, een reproductie van mij die kunt krijgen. En daar hoeft er nog geen erg voor te betalen. Voor mijn part in de plaats van de Russen. Leef, Rummeninnekes en Rummels, wij bedanken de opperdraumel voor zijn geestelijke en geestige werkjes die hij hier vanochtend heeft gebracht. Niet alleen wereldlijk, maar ook geestelijk heeft de Heer wordt vertegenwoordigd. Ceremoniemeester Leo negeert onder onze dank
de opperbrummel terugbrengen naar de zaal. Oh nee, wacht, ik vergeet wat. Prins Fons de Eerste, den heeft in alle goedheid besloten, eerste God uitreiken de hoedorde van de brief tot de hoedlegger en de opperbrummel burgemeester Steek. Hey, dag al, zei hij. De eerste keer dat ik de burgemeester zelf heb horen zeggen dat hij denkt. Dus prins Fons de Eerste geeft nou de hoedorde van de brief tot de hoedlegger uitreiken aan de opperbrummel burgemeester Steek. Lees Rummenigges en Reumels en nou geeft hij ook nog een bied. Ja, volgens je hebt me ergens weer uitgedaagd, hè. Allereerst, prins, bedankt voor deze onderscheiding. De naam doet een uitlegger, dat vind ik erg goed. Want daarom moeten we ook uitleggers gebruiken om de mensen duur te maken wat veel bedoelen. Maar de vorst heeft aangeboden om een reproductie, contrafeit, kopie, weet ik niet, van hem in de oudheid, voor de gemeente de oudheidskamer te krijgen. Het zal zeer schoon zijn, zuiver, het zal ook net zijn, maar dan denk ik, en dan spring ik even over op de andere praktijk vertegenwoordigd, dat dan de profeet Eliseus in de oude kamer zoals iemand, daar ga je ook geen horen. Meneer de burgemeester, we zien hier niet bij de gemeente. Wij willen mensen heel fijn naar huis gaan. En profeten die geen hoor hebben, dat kan wel zien, maar ik heb tenminste weer. Prins Fons de Eerste, den vindt dat je hier vanavond ook een buut optreden gebracht hebt en wil hier een glas Ierwien met ons drinken. Ik hoop dat de kwaliteit van de wien bij de overdracht van de sleutel naar vanavond zal bieden. Lief Rummenigges en Reumels, wij bedanken burgemeester Steek voor zijn aanwezigheid en voor zijn optreden en zijn vriendelijke woorden vanavond. En wij vragen van de Miltaler muzikanten en buurtmacht. Ceremoniemeester Leo gaat de opperbrummel terugbrengen naar de plaats in de zaal waar hij zat. En hij brengt mij hier naar boven de AMC-zangers. Heer en de buurtmacht.
drummelinnetjes en drummels, mag ik geer uw attentie voor de A- en C-zangers. Want Cor Kupersen is een beetje hier en die gaan er anders niet bovenuit komen. Dankjewel, Niemes. Wij willen beginnen om te zeggen, er wordt geen jaar verschoon als in het jaar van Prins Fons. Maar er is een hoor, en dat wil je even benadrukken, er is in de afgelopen 20, 25 jaar het een en ander gebeurd. Dit is niet meer het hoor van het hoor zoals wij dat vroeger kenden. Wij hebben een Lohorst, wij hebben een Meerdal, wij hebben een bio-industrie. Wij willen dat nou even bezingen zoals dat vanuit die jaren bekeken zou zien. Het eerste liedje wat we willen beginnen, willen zingen, dat is, wij hebben een Honolulu strand. Dat gaat over de Kastielse bus.
we hebben er behoorlijk wat vraagtekens bij. De exploitatie verloopt niet zoals dat bedoeld wordt. Waar zou je dat kunnen liggen? Ik zoek bij het gestiel, zomers weken lang, naar de eerste dindelswijn. Het is te lang stil, door aandacht aan, wat is het wat is het water Allah, mooiste kant en Eva, maar de woorden zingt nog Galea, op het land alleen in, wakker hier het wel in, ja het kunt nog niet zonnige boven weer. Is het water Allah, mooiste kant en Eva, maar de woorden zingt nog Galea, op het land alleen in, zag het hier het wel in, ja het kunt toch niet zonnige boven En we moeten in Hoor een klein beetje begrijpen dat we van Hoezoet gewoon een boerendorpje zien. En dat we niet te veel plannen maken en dat we niet al de laten wieken voor het neeën. Want tenslotte, Hoor is van Hoezoet. Als is van Hoezoet en echt boerendorpje, dan
En wat is er in Horst niet allemaal weg? Het patronaat, je hebt het zelf kunnen zien, het is gemalen. De Boerenbond, hij is gemalen. Daar wil je weer even over zingen. Het alpatronaat is gemalen, ze maalden het zo maar tot mos. Wat zien dat nou toch voor schandalen? Dat patronaat was toch van ons. De boerenbond koos ook niet blijven, den hij toch al lang afgedaan. De bulldozer moest het verdrieven, nee, Huskes die zette er staan. Het rotven voldoet niet aan de eisen, het let witte wit uit de buurt. Het is volgens veel te eenzaam, en dat is ook niet hoe het zich huurt. Voor niks riolering gekregen, door horen ze niet mee content. En dat ze het gas niet betaalden, de schuldigen worden gemend. Ze baden, het gas moeten ze nog betalen. Ze baden, ze nemen dat nog wel lang weer. En Horst is ook niet meer het Horst zoals vroeger toen ze nog alles van elkaar verdrogen. Nou zeggen ze duidelijk, dit moet weg of dat moet weg. Daar wil je het eens even over hebben. Net op dat zomerkos is al die hele gos. En wat kreeg de te zin van de loos, zo moet het dan niet. Wat moet er door mij, wat moet er door mij, wat moet er door mij. In de Van Eekhoutstraat was iedereen heel kwaad. En ik zie de tekst niet, jongens. En dat wordt er door. Wat moet er door mij? Wat moet
tot de buren uren schaai. Voorbij een bad geen zier, de buurt die pikt dat niet meer. Wat moet er door mij, wat moet er door mij, wat moet er door mij? Nou weer hier met dat de zuring speelt verpest, met drek van het gewest. En nog een paar jaar kunt de rest, maar dan is het ook wat gewest. Wat moet er door mij, wat moet er door mij, wat moet er door mij? Gauw weg hier met dat kruis. En het laatste liedje, voordat dat wat je zingen, wat je weer als AMC heel even Heike Hezen, onze gastmuzikant, even bedanken dat hij dat voor ons heeft willen doen. En dit liedje gaat erover dat ook de Hollander, de heer naar Horst komt, die zuid hier nog eens bij wat. Die schreef stukken in de krant dat het hem niet gans bevult. Hij ruikt bijvoorbeeld te veel uit de giertonnen. En dus trekken wij er als conclusie uit. Vaarwel, mijn mooi Horst. Vaarwel, mijn Breumeland. Maisvelden die ruisen. Op het stinkend blubberland. Vaarwel, mijn mooi Horst, dat ik je nooit meer zie. Lief drummenennekes en drummels. Over
het Amerikaanse Hawaii en de camping van Boertshaai. Daar zongen ze. En het patronaat, dat was van ons. Maar met de boerenmond is het vermalen tot mos. Jan van Dentjes Peter in zomerpak. En Jan van Teng met proviand in zijn zak. Je ziet dat ze de tekst kwijt zien, maar wat moet er door mij? Ach jongens, laat het maar zien. Zo zongen ze hier van leef en leed en veel alteratie, de zangers van een afhangmiddelijk combinatie. Lief drummelennekes en drummels, intussen hebben ze een glaas Ierenbeer gekregen. Wij bedanken de zangers van AMC voor al het schons dat ze hier vanavond voor ons gebracht hebben. Wij vragen aan de Multaler muzikanten en een muutmars en dan geeft ceremoniemeester Leo met zijn dansmarietjes de AMC-zangers onder onze dank terugbrengen naar de zaal. Ze kregen nog heel even lucht om een puls leeg te drinken, maar gezien de ervaring die deze jongens hebben, moeten ze dat in deze tijd al schoon gedaan kunnen hebben. Dus Geer en een buurtmars van de Multaler muzikanten, ceremoniemeester Leo giet de AMC-zangers terugbrengen naar de zaal en komt zelf hier weer naar boven voor de grootste finale. Geer en een buurtmars. Gen met lief. Lief drummelennekes en drummels, wij hebben vanavond een nieuwe prins gekregen. Ik wens het ganse Drummelrijk proficiat met de keuze die carnavalsvereniging de Drummel gemaakt heeft. Hij stuurt die hierboven Fons de Eerste met zijn prinseske en zijn beide adjudanten. En we zullen er een gans jaar tegenaan moeten kijken. Ik hoop dat gij er tevreden mee ziet. Dan zou ik hier nou van de Multaler muzikanten een schoon stuk muziek willen huren. En dan vraag ik aan prins Fons de Eerste met zijn prinseske en twee adjudanten een vuur op de buntplaats te nemen. Ik vraag aan
de ceremoniemeester om ook de twee dansmarietjes dan even te zetten. Om de rood van 11 erachter te installeren. En dan gaan we met z'n allen nou eens een keer lekker sjonkelen op de muziek van de multale muzikanten. En daarmee maken we dan een finale aan deze avond. Geer dus verder het woord aan de multale muzikanten. Verder is de zaal open voor iedereen die nou de nieuwe prins en handje wil drukken. Hij zal straks achter in de foyer de gelegenheid vergeven. En ik wens u allemaal nog een heel prettige avond en een schoon carnavalseizoen. Tot ziens en Allah.
toe.